Anana kemeniti don drubuzu community a kemeniti don tapu pupipi ankara buzu community ukribia sonu matabi bagoro mindi babe community dali adem bi potata basibala chaye ngana bachapia de deu kumalua matade anontonu anonflan rajona Dajona nae, ajami dajo goro yenwa. Dajona nae, ajami dajo goro yenwa. Dajona nae, tane inatina baby brother wankara community. We troki manja usukuro bikoro abaje mponu manafu bigitrika. Nabre. Dada inasi kai kemeniti ado brokodani mitwa. Mayo yote tema mambakro bijani. Dajona nae. Ajami dajo goro yenwa. Dajona nae. Dajo goro. Ukopizonu kopija goromi di babe community. Dajona no, zapona bro tando. Tade ovanuva mahino ampe lali. Dajona nae, ajami dajona nae. Chikevi dajo go yenwa. Dajona nae, dajona nae. Badasho Asimang may baru ang Odi, bobo vanuit het studio voor SRS, tapos sa tarabakan na DC, 1 juni 2013. Dit is nou een programma Majausu. We beginnen tien solati omdat die in Senang Wabi Kinderboekenfestival en a jeugd belangrijk die dat de leesboom zodat ik die kan ontwikkelen in Serefi en uiteraard Wabi statuut dat de smafu SRS doe een programma die moest maar breken in een programma voor Majausu. Probleem nog de het we baar des maar odi voor radio familie in Holland internetluisteraars tapa 105.5 in de tapa kabel, dan 107.9 in de ether en likvouw sabi dan alle woensdag bakana van 12 tot 1 plaatselijke tijd Holland, dan Majausu herhaalt tap radio familie. Ook te bar odi ala de internetluisteraars, ala nesma sang RTI radio nang tap smartphone, wie speelt de me barwan odi. Likvouw sabi ook toe dan wawan vast panel ala wiki en tide wap terug in een kondre Masra Ramon Maknak en vorige week ubawili gas Masra Fris van Troon sabi kong duan taki abara medicinale planten na alasansa dape omheen en tide Masra van Troon de bakalik gas in een studio fukong takung grantangi fu de sansa un dutapa oproeping en ook toe want toe trasani want takanga meneer van Troon Masra Maknak welkom baka in Senang. Mijn bari wan odi, wan bon odi, welkom baka in ons midden. Breedte dat je baka en uiteraard ook dat je over die ervaring sang in met mij dat in Holland. We bari wan odi. Obla inu wangini sekre. Megi tani na bobo tani na yen wangane funana kedwa posasi yanke pono gima da mema dasi. Me fase dat ida me horen so kort. Omdat me alles maar verstaan direct. Dat me de heel erkentelijk en dankbaar afasifa Holland meknangami. Maar ten eerste na Gado bewani dat ipsa. En vooral den libisma, den smafu do op na Holland. Drape me juan bijitangi.
vrouw Rita voor Radio Familie, maar vooral aan mevrouw voor Sandam toe. Minomakar alles mananing, maar smasap schreef ik dat ik bijna eerste day dan bouwen afspraaklijst bij 217 mensen. Dan ja, bijna je wango chibri. A telefoon schreef nog bij mango aan in den deze ben drapen en zo. Op laatste moment schreef hij, sma bel me continu, me verontschuldig me naar den sma dat die bel me te instaan aan de bel. Ja, dat zei de uno bij man kiezen, maar gewoon ben druk. En ze hebben het ook gemerkt aan mijn voicemail en alles aan de telefoon nog bij me verwerkt next morgen. Ja. Trasma, heel zielig, me vinden, maar in een maand doet er vast, trasma, ik dacht, meneer Magna, desnoods me kan ze Paul kom brasa even of me fassi, dan misa hori patiëntie tegen walis bakaf te ukasranang. Natuurlijk me aan Jezus, dan ino betreft dat die mana abribi, sadesma abi. En sa trouwansi, want weet ik de meest urgente gevallen echt hebisani, dat me puru gevallen die je ziet dat no asma abi je pifanodo. En niet altijd abende a juiste keus kan doen in na contrasma abradi be abe moro trafanodo, maar dat krijg je eenmaal. Ja. Maar me bedank alasma sang rokomi en tentak alasma na alading rasadu abdapa fusrana dape. Alasma het me kistap me bord en zo ben man sambe mami yepi en me kombaka me bedank sanan toe a team sam gwelibja sona akata alle spoedgevallen alle gevallen de vangen oplik want echte eenheid en die kon ik kon alleen maar naar tevredenheid en me moeilijk naar wat dat betreft naar tevredenheid nee me bedankt toe a fort setting nanga a video roko sang de man fu wan tak fu akata di binnenkort wo jere deneng na sa me kan takaning na meneer van Ferius Dumasi mamino go inapis dati na entori maar me bedankt den dat den video roko sa de potko achter de schermen no en grond apo jere den natuurlijk dus in elk geval het was lezen. Een vruchtbare reis. Ontzettend. Okay. En alhoewel meneer denk ik met tijdens mama met juni baka, maar een reis is heavy. Ja. Er is een heavy reis. Ja. En vooral als je continu bezig bent, je moet ervan bekomen. Ja. Dus no serana klem mi hoor baka, no as man wan migwe baka, no lees maar voor ja. Ja. Oké. No wan migwe, maar midoro. Oké. Master van Troon, we baren we ook toe. Voor alles aan de gonangai. Ja, hij go boom. Ik breedte dat me kom bakatide. Ja. Vast van abemsa. In a wiki samsa. In a 25. Ja. Me bawan lo no toe voor de sansa mi praxeri gia kondre. Luku fa a stiwasi de di uno den bigisma di bendek ba. Besorua passi. Maar hierom, ik go hierom dat te luku den ouders voor unu, na den koni sa de be abi. Ja. Da te de gweli bunu, da im sien taki wan bibliotheek bron. Te wan bibliotheek bron nak si ma du mor. Ja. Maar ta bibliotheek bron dat wan tak wan sabi man, sabi de e charunu a gwe. Ja. Et a gwe da probleme kari feest. Ai dansi, want no was man o de moro. Voor jepi na den probleem. Okay. Dus daarom de fanodu voor herstellen serif baka. Voor luku den king fanodu sambe jepu no horo al dibi. Samen na datra dan mi be konanga wan idee tak nou. Suku ala desma san abden jepi. De koni. Sambe horo al dibi. Ja. Muskombe baka. Okay. Daarom mi be karwan krutu. Ano ben golek van mi be denki, mi bokis morasma. Maar sanko ina preti dat in teki. Ja. Obe doro 50 sma denko. Afgelopen zondag, hè? Afgelopen zondag, ja. Oké. Mi be potwan bes serefi. En vangadesma op. Fos mi go moro fala asan be shuti pe ukisi a verkadering camera voor Nax. Okay. Nax ben de wan kultuur san. Nax aba ruimte boom voor kan vangen een project is op. Want abi voor ruimte en de san die beep sana Nax kaba
De sanat musubici baka, want wij zien, dus maar bij Tayang Nisa en Arasout Sande, Jeuk, Kong. Maar want today in de Shemor. Oké, we gaan dadelijk geen zomer diep tapasangat in. Masra Ramon, uiteraard, de trouwe luisteraars voor Majausu, Wasabi, sang bede precies adul voor a reis en sang imit dape, adesotaki, desanama voor dape, a gemeenschap ab moro geestelijk steun van hoe de Libis Majausu of even mee? Ten eerste, nuance man abi morelijk atrawang recht tapu geestelijk bijstand morelijk wantrawang. Allah to say, maar sami merk dat in Holland in de jaren, moro de jaren ego, met de ongeveer 25 jaar ego, met de in een gemeenschap dat toe. En dan mi shitaki, ze zijn met punten bewuster leki asrana gemeenschap ja. Dus over hun cultuur. Over hun cultuur, ja. Okay. En dan met over hun Stani, Jampanesi, Snesi, Blagamang, Sranama Sandape. Den de moro bewust. En de jeugd toe de moro alert bezig, hè. Het is de asane libi drape. Maar Alexaye Weshi. Anotulai maar datra weinig. Omdat zij kiezen ja voor soms datra lai moro patiënt, maar ano datra die kan doen adequaat wasani. Sma sang het doet op een slag voor mij kwam commerciële slag. Ja, bis voor maar zij doet uit emoties, maar zij denkt dat ik kan doen. Maar no kan doen en dat die naar de sansa moest werken. Maar ik moet wel bij zeggen dat ik een gemeenschap dappen en wat to bradi edeman komt bij elkaar. Voor jepi ondersteun voor asan bijvoorbeeld dat hij ook kan filteren asan dat naar idee zou opvaraat. Via dat zee natuurlijk ja impact aan mafasan aan. Maar Holland de echt tapping alert tapu arifalitse wakadape contact en zo. Heeft u contact gehad met andere doemannen in Nederland? Nee. En ook gedeeltelijk bewust niet, omdat kijk, je moest me gewoon behuiswerk voor je guadoro, toch? Ongeveer misabik basana van een gedragspatroon voor soms maar. De goede niet nagesproken, ja, boem verstandig, doemang en doemvrouw. Maar mino de uittap competitie, mino de uittap lip moro trouw, sap moro trouw. Maar sommigen begrijpen de boodschap niet. Taki, na tengfu toon eenheid na alla no so goin wawent richting, voor je kan doen a respect voor den tra soort religie af. Ja. En mino denanga astresan, dus vandaar dat we nog langzaam weer recht toe mogen voor tapu, denk smasa ap ayepi van odo. Ja, maar ook al geconstateerd dat die boendoeman in Holland ook te nodig want even mijn access aan het meneer Ramon, omdat vast van ik go dat peno en dus maar zo massaal reageert op je aanwezigheid dat eigenlijk naar denken kan komen, dan aangeeft dat je wat tekort aan boeiepi. Het tekort is sowieso, maar de san kan kotaki je in bepaalde omstandigheden, maar sma de of kotak den talenten de, maar mi ontdek jong wang dat is refi die je shitaki de ab ayeye de kan sani maar abegeleide no boom, maar sma de, maar heel weinig. En sang ik hier vlakke ahersani. Je hebt veel mensen die daar werken. Ja. Maar als man op begin nog bafu en dat je hebt wantrawa. En dan is mij gewoon moro bigi bruya. Misschien situatie dat je die bijna je ai elo watra. Fasma e hoort trouwen na spotu. En na den sma juist dat is aan e pot unu de meki moeiti. E pot wa internet aan den soort sandati. E chir trouwen eigenlijk na dat je doet. En omdat zij dan is mij tik attent doet dat als mij reken beschermen en financiële belang. Maar minogof dat mi roko zo gemiddeld mogelijk en zo mogelijk in apisipe des mamanko uit. Want Holland tranga. Holland tranga. Iedereen sensi na wan sensi. Dus im horiken en taki. Im horiken en is maar inkomen den budget. Alasan ondanks als maar abanotu moet je hier en daar toch in make a opening. En misap van Hollande na een heel vaarlijk tranga kondre. Ja, dan moet je stellen. Ja, vraag direct. Als Surinaamse gemeenschap, ik ga naar een Surinaamse gemeenschap onder de omstandigheden die zien. Ik kies wat die indruk.
Ja, toch wel. Nou, was hij niet trots op als je nou. Ja, ergens wel. Kijk, hier en daar, joh, apitaki, Disney bemoei of Disney werkt tegen dat is niet. Maar het hangt af met wat voor water je meevaart, hè. Nanga suma je bemoei en zo. Maar over het algemeen, amtaki, sranamana na trangasani. Sranamang na smadinegi op. Dus ergens ding, if I densere de hoordenschrift boven water. Ja. Dat moet ik wel toegeven. Ja. En er zijn heel wat mensen die heel erg bewust zijn. Densa pedewango. Maar ergens wacht men dat we aan konden uit. Kijk, want er groep ophangen was aan schrijven, want toen bradi edeman. Demal volg me, morelijk sam denken, de bepaalde sma volg me. En Jami ben volg zo aan toe want toe. Hoge Pieter, ja. Maar de man zorgt met dat we gaan aan iets werken. Jij komt niet zomaar meer naar Nederland toe. Te je komt moet je worden ontvangen op Schiphol. Dus officieel? Ja. Je na officieel en je ne evadomor onder gewoon DC of dat. Nee. Want dit is de kaarmeesterschap. Je kiest een status. Ja, juist. En men gaat keihard daaraan werken. Okay. En niet omdat Ramon vallig moet trouwen, nee. Maar het is wat je na lange tijd volhard hebt, ondanks de slagen zij komen. En die volhard in ons aan karakter, eigenschap, en een principieel uitgangspunt. En dat gaan mensen herkennen. Ja. En het is daar, je kan niet eromheen. En dat hebben vruchten nou dat de man besluit dat no boy. Voor jou, we me kwansani. En dat Nederland erken je toe. En dat die waar nodig dat men bijkomt. Maar dan valt het niet alleen voor Ramon. Dan ibri uang echte boendoeman. En daarom uang naar raad. Ja. Ik kom van de onder dat die. Waardoor onusani. Ja. We kiezen van tra status, van tra lookbaka in een gemeenschap, in een grondtap. Dus met andere woorden, als aan zo met ik awinti kan dragen bij voor je sociaal probleem, lastprobleem op dat punt. Trouwen na vervalling toe. De jongeren bijvoorbeeld. Ja, behalve dat. En dat hebben ze daar heel goed opgemerkt. Dat zei je doet ja, kan je dragen bij dat die voor jongeren of voor masang bofadongo uit de gemeenschap den dat kan opbaka. Maar dan is het dat in Holland een medische groep psychiaters, forensische psychiaters, ben de bezig of de een relatie, een samenwerking naar doemang in Holland, voor je los probleem op naar een patiënt, peding nomang je moro, bij asang ano westers medisch moro, maar na religieus cultuur, dat de worko samen naar de smarati. Dat nou, dit is nou een moment voor vanuit Senang, voor werken mee, dat zo een doelgroep voor nu kan je piep dragen bij naar zo'n probleem dat ook toe. Het is een heel goed idee. In het begin, ik denk in de jaren 90, dan ben je achter de schermen een advies dat in, dan voor kom bij. Maar sommige mensen in Nederland hebben heel slinks daarvan misbruik gemaakt. Oké. Den sap den passie, maar de ano doemang, maar den sap het een en ander, naar den cultuur, waardoor dat den sma gebruik met kennis toe, voor Pusien schreef gafesi, trouwens bij Roko in Atozo schreef, maar on the long run je vado want je no up and know how je na geestelijke bek in een fundament, je gaat on the long route in een meki, in een horizont. Dus want abakra Roko nanga zwart op wet, takin boys met in gym dat is. En Sami doe met misschrijft er. Dus no bakay no her beetje omweg met kong nanga een hetra soort systeem die eigenlijk nanga ayepi fu aher zo alleen dem smasam apno om me heen. Ik moet wel zeggen petje af die als steun voor de cursisten de man dat is een bepaalde ingangen toe in een samenleving. Dat die we kunnen gaan aan die sowieso to presentering dan nou aan die full lifetime. Oké, mi ba afspraak na la toya tak half abokom baka. Maar zolang ala toya na bel mi dala toya ne kong. Maar in feite dan i archi meneer Ramon sang sa event voor Safe Zijn Holland. Eigenlijk mi fene boom voor alasi musuluku ina asani fu blakasma. A kulturu de bij fanodu. Ja. A kennis fu a kulturu anom slasigwe. Nee. Daarom mi kona idee taki vanaf alasernamang Japanese ingi blakama kuli aben koni me wame ku poti edena wang potu ansani
na one presi pe u kan gebruik u serifi kennis. En a kennis belangrijk voor draken over. Dus a kennis alleen cultuur Jamaica senang. Voor dat spiritueel gebied, voor bonder den kawang, dat alle bonder kawang pot dit op one presi. Bij alles makan, if je want make gebruik van Chinese cultuur zijn, van Chinese spiritueel zijn, die kan kon one presi, die kan make gebruik van dat. Drape, want als er nou een probleem, dat je een probleem, je want jepi, maar voor feni, a papa, a maitang, dat je hebt waka via. En net van mij dat ik ba. Te wan duma dede na wan bibliotheek. Dede, ja. Dat omus horen rekenen tak aan omus bronso. Omus maar horen en a kennis overdraag belangrijk. Oké. De jeugd san ekong, de abiu van nodu. Ete. Door. Even umek wan principe u ala poti u verstaan. Asane kom bigi. Want akoni sa u abi. Unaf gosuku plantjes moro tak sente kadoro seikon. Alleen maar den sau abi den sari fu kan wuro konen tapu. Te luku sanang in a buskondre ook toe. Want to sani no brei uit. Asan sansrenam kon gevaarlijk boven water na muziek. De ma kon gevaarlijk muziek. Maar de trasan sau abi. De man liefde met den fadongoe. De tra gudu zo abi je bedoel? Ja, de tra gudu, de tra koni ook toe. De man heeft fit naar de bakka. Door asan contacti. I bere at i ga wan sneesi. Wenkri, i bij wan snees dreesi of een karpol. Maar a blad, de ook toe, maar dat in a bateen. Omdat afara tumsi. Maar terwijl, amara te hori moro langa. Luku den bakran mek, den san is national voor take the money. Maar unu... Asan sawa bina wa echte natuur sani. Ano meki na kunst en zo. Dus asan dat mi wani taki. Ala den sumasan e du a belang. Oké. Oh, gwa poco even. Dan, je kon dadelijk baka. Oké. Kayente, kiri kaibana. Dit is het programma Majausu.
en Kayente en Kiri Kaibana. Dit is het programma Majausu Archimang, die is na Alawiki, Fusatra, Tabuan, voor Wayuru Tanga Tuyuru, dan we proberen voor Konanga Awinterleki, voor Charem Chinsok mo uit dat taboesfeer, dat voor ons miljeu aardig ba. En wabi Alawiki wapan vast panel ja, zo sa, en proberen voor beantwoorden vragen en chap Chinsok kon voor a theorie. Ook toen van praktijk Chinsok in woord, voor kan verstaan, ze even precies rond a cultuur en a religie die zien. Omus dat is maar voor Holland Grantangi, omdat men begrijpt dat massaal Holland, Senang Holland en Archie Majausu. En we merken het ook aan de reacties vanuit Nederland. We zijn u erg dankbaar en erkentelijk dat u dit programma een warm hart toedraagt. Masra Ramon, voor Bakatapa Holland bezoekvie. Hebben de meest voorkomende problemen zijn bij Vlossop? Meest voorkomende na pe gevallen pesmanomang waka doordat hij je vast den konstdong of verlam. Ook toe gevallen pe ja inwendig als het ware maar na pe awintigos do inas masching dan pe dat rasrevetak no apis dis mina oplossing as my pour slay my pour dis I pour dati ja ook gevallen pe na gewoon siki des gewoon hebi wisi. Dus het zijn dat ik ben alleen voor acute gevallen en bepaalde gevallen zijn we nog mee bezig omdat die aan nazorg moest doen. Een geval bijvoorbeeld bij asmano bij waka dan was er even want over wat radakba. Het in musu godoro teleki asma de moro 100% tap en futubaka. Je hebt gevallen bij Yoshitaki. Je mek moeite na asma disi, maar asma is nog helemaal leksa bende. Dan moet je ook eerlijk in zorgens maar dat luku dat en dat ik kan verwachten. En daarom in optien kennis voor weri, in optien kennis voor een systeem van libis maar een spieren van sting. En vanuit een medische hoek in bekijking, alles aan in om jump dat na 20 doen. En alles aan don't up dat. En leksa meneer Van Troutaki, zo na op de achtergrond meer tak want me sinds natuurlijk volgens mij met iPhone ai, meer van altijd dem gue meer abendena a programma. Maar samus mitang is refer met die ina cultuur. En dat na geval de meneer Van Tro sowieso na wa manangon bigiye. Abenta papi si fu sabi wiri. En aduma refi no mantan sondro wa man di no sabi wiri. Want op een bepaald moment de meester de basi dan ben je in gwetuna doro moro takiego pikiego disi. A kennis a man so rule nanga dens masef na man di sabi wiri. Da eopoti wiri en zo dan a baso so taklukuna dat van nodo maar a wiri specialist eigenlijk na wang je moest op zo'n manier minderen. Ja. Maar dat je van weer. Dus meneer Van Troon zo uitermate ziekte. Meneer Van Troon te lezen, mis op dat nou een grand objada per die sabi weer. Van wanneer ontkennen mis door ja. Nou een bijimang, nou een vergeleken met een jong boyete, maar amandi sa nou tapase dat nou een sisi. Maar dan moet je was die dus helemaal te proberen ondervraag meneer Van Troon. Sabi if the more of ano na dis na den niveau na den stel voor mi pa de mane pourcent zomaar ina probeer onder ayer se verschem af maar die wamana nga ai meshing en mine potensa na doro en is kan les peki met takan toe want ik kan veel van hem leren kona geestelijk pakket bij en mana ngon biji tap aseifu wiri da aseifu wiri no moreng nee misabi wiri misab sani dresi maar omdat asandangami maar mi tranga se schrijft na genees aan de kracht maar a kennis voor ouwe wiri de minimum vinden dan meneer Van Troon naar de man doen zijn dat ego te ken composities. Ja, met zijn naam en alles. Ja, omdat want tafra eenvoudig op voor voeten. Even daarop 1 of 2 of 3 en ook napu. Je hebt deze krachtverdeling nodig voor ieder samen dan a blad is dat tapu. Dat is je grond tapu. Oké, Latoya. Ben je er? Is het de muziek die zo leuk is bij jou? Hallo. Oh ja, Rai, nu hoor je me. Ja,
Is die muziek die bij jou zo hard staat? Ja, die muziek staat bij mij zo hard. Ik bedoel, we moeten de mensen blijven trekken naar de stand van de SRS. Ja. Dus dat doen we zo. Oké. Intussen is de groep Ready Steady. Ik geef die mic af aan Miriam Simone. Zij heeft hier een groep jonge dames getraind om dus een jingle te maken. Zo, geweldig. En die jingle zullen ze nu dus live doen. Oké, geweldig. Ga je gang. We luisteren. Blessed love, this is Miriam Simone, bigging it up for SRS. I'm here with Andalusia Soul. Big Up SRS. My cha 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 cha. My business, my business, my business. Oh, but still them don't know what I want. Oh, them a cha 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 cha. My business, my business, my business. oh, nobody have to know. Nobody have to know. Boom, bless it. Geweldig. Nou. Komen jullie even weer erbij, meisjes? Komen jullie even weer erbij? Intussen is Scrappy ook wel in de studio. Scrappy, kom erbij. En iedereen praat dus over die Super Samaka. Die man die houdt van dikke vrouwen. En ik heb vernomen dat jullie een paar vragen voor Scrappy hebben. Wat willen jullie van Scrappy weten? Wie? Als je voor ons kan zingen? Dat is de laatste vraag. Wat wil je nog meer weten? Jij, wat wil jij weten? Heeft u kinderen? Nee, ik heb nog geen kinderen. Nou. Heb je een vriendin? Ja, ik heb een vriendin. Is dat dik? Nee, ze is niet dik. Maar je zei dat je van dikke vrouwen houdt. Ja, ik hou van dikke vrouwen. Mijn moeder, mijn buurvrouw, al die vrouwen zijn dik. Dus het hoeft niet te zijn dat je een liefdesrelatie met een persoon hebt voordat je van de persoon houdt. Je houdt toch van je moeder? En je houdt toch ook van Scrappy? Ja. Hoe oud bent u? Ik ben 27. Moet je ze eens hier zien, andere bloem. Beste mensen, we gaan het hierbij laten. Ja, beste mensen, we gaan het hierbij laten. Na de klok van 1 uur gaan wij verder. Wij gaan zo meteen naar het nieuws. Aansluitend het laatste adverteerdersblok van Familie Radio. Ik ga u eerlijk zeggen hoor. Bepaalde dingen die doen het niet hier in de studio. Ik probeer op het net te gaan, maar ja, we zien wel. Je gaat uit nog? Ja, iemand komt me halen. Blijf je de hele avond weg? Ik weet het niet. Hoezo? Nee, niets bijzonders. Mami, bewan je want je bitangai. Takanga je over teen en tander. Zot uit je uit zo. Vada wasa nga aftershave me. Doctorandus wordt opgehaald door dame met auto. Is een Hindoestaanse meid. Ik ken haar niet. Ai, Sranang, Natilnap zo. Kijk hem met zijn koelie meid. Meid, Uma, na meid is Chira Kondredisi. Laat hem toch. Mooi man eenmaal. Na ma prima Kondredisi. De onafhankelijkheid van Suriname begint met de Braziliaanse cultuur. Wanneer gaat Roy naar Coroni? Volgens mij nu. Wat gebeurt in mijn huis dat ik niet weet? Kom boven! De onafhankelijkheid op waardige wijze te vieren met kwik-kwik of tafel. Wat scheelt die jongen met vrouwen? Wie is dat meisje? Die ene Hindoestaanse dame die hem verleden al was komen halen. Ik bemoei niet bij haar. Ik bemoei wel!
Ik laat me niet als een klein jongen behandelen. Vooral niet door mijn zoon. Roy, je zal me vanavond alles moeten uitleggen. Alles. Anders breek ik je ribbenkas. Voordat ik weg geweest was, kende ik dit niet. Dit is ook Suriname. Dit. De muziek. Jij. क्या मोहब्बत की वादे क्या वफा के इरादे रेत की है दीवारें जो भी चाहे गिरा दे जो भी चाहे गिरा दे हम थे जिनके सहारे वो हुए ना हमारे डूबी जब दिल की नैया सामने थे किनारे हम थे जिनके सहारे है सभी कुछ जहां में दोस्ती है वफा है अपनी ये कम नसीबी हमको ना कुछ भी मिला है हमको ना कुछ भी मिला है हम थे जिनके सहारे वो हुए ना हमारे डूबी जब दिल की नैया सामने थे किनारे हम थे जिनके सहारे हम थे जिनके सहारे हम थे जिनके सहारे हम थे जिनके सहारे Met ons programma Majausu. Arjimang, we mo fara nga Majausu, ube de bezig nga Master Ramon sa bengi een verslag husang adu in Holland en ube de bezig taki about de moro bigi probleem sa ervada pe en atu broko op chinso. Master Ramon ikang sang even sa moro belangrijk sa mek me dape sang mo ervaring sa kan delen nga uno. Nou, so many in a korte tijd. Maar eigenlijk ben wakker voor tak over specifiek geval. Omdat die soms maar even heeft dan besproken. Je hebt wang van je karen baka beroepsgeheim. Dus dan bepalen ze in if mim taki dan mim go benaderen of mim accidents maar voor staki. Maar er zijn dingen die wel de moeite waard zijn voor tak erover. Ja. Maar mim exan me die temi mi lukukba alasan me mogo prakawa toch meer denk aan serif taki. Mga seigo bijimboy. Maar later je shitak no. Desa je moest de eten. Want dat is belangrijk. Ja. Kan je het werk alleen aan of zijn er nog meerdere doemangs nodig? Ik heb mijn neven daar, die is dan bij mij chimberen dat toe. En ja, Sandy sowieso, ik kan pakken aan mij even aan nodig. Want kijk, aan fysieke kracht je op van nodig. Naar kennis, naar geestelijk. Ja toch? Ja. En zodat je dus zeker wees geestelijk, dan samupsa opsa. Sowieso. Maar de massa igi heb je dat met Ramon. Wat hoeft de muskasa na contact moro? Ja, dus maar de muskomoro fara ja trasma di nafu en trasma di mi adviseren dat ik schrijf in af doen dat jij abrakon zo snel mogelijk. Want mi anogado.
Je hebt soms een natuur die van nodig, voor bepaalde zijn effectief aan. En if mijn mogelijkheid dat in uw geval moet ik nemen, want je moet €1 miljoen, ga ik het niet doen. Want niks is zo erg, apporne mag kiezen, maar aan om dit terecht. Teken ze onterecht, attenschrift efficiënt. Oké. Dus bij wijze van spreken kan voeren een herboeing naar alimisme, dan kan gewoon jassen naar zijn lampoteketi. Zo extreem. Morele ka boeien met de space shuttles ref daar voor het continentje. Nee, nog grap. En me no eens schrijf dat na zo populair middenrapen. Maar een traman die populair toen ik zou het voor mij van troon naar je naar Guno. Guno Ravenberg. Am futaki dan nou me zei van wa India vast. Want voor Taki, hij is razend populair en minom yoku nou of de man zei abidje respecti dat peji toe. Tap een vakgebied aan manawa je aga. Akiswa, wat de microfoon ja zo. Hij is het waard. En in die toe, hij is het waard. Alek va me tego ja zo sinds me commis meer agro weer in amane van stro. Ano so pa. Me yoku. Asasade. Oké. De man taki in wantan de ben kumani fasai. Adi fu braka bashatu braka afrikansa. Da mia kotokoi boy mi hankara aminto fu troki ma jau sukoro babla gen ponu manafu brigitini kwa. Na zizi kumche fo yawe ben kumai. Ma in wantan de ben kumani fasai no yenwa na yenwa. Dan omji alansma elespeti leki fa de fanudo. Den taki sabi no da granima lespeki musabe impresi. Dat moest de. Naso no da. Aswade. Okay. Adda yere mi boom boom. Yere boom boom. Wie accenteren op wat ik maar even verstapt chigoro wat atap cheese ro. Jadi bagaimana tadi masa patron di bawang tak desma garantangi sang bedume kaki eksa kali kene no. Ja, mi be taki nanga desma sang be bel mi be verwakti taki ubokis morasma. Maar de laatste nanga desma sang meka bekend uit. Je shifa desma ben breedti voor de enthousiast dat asan kan vinden plaats. Want de bel mi voer wa herneti. Trawai tagi mi abuan siki anoman waka, trawai tagi mi awani pching. Trawai tegi en abiwan soto hernia. Da je ziet dat nou, aan de sansa ugo suku fu hori wan karui fire. Am godoro fu yepi nanga asiki san de ontstaan. Want ano alamala dat raman yepi. Maar amoro bigisi, hoe schreef musman knapu. Baka den tori disi want if u frigit de o den bigi sansa o be abi do frigit uno tu. Ja. Ogo even een beller. SRS kun je bij tot wie spreken? Ja. Goedemiddag heren, u spreekt met mevrouw Wijnaldum. Mevrouw Wijnaldum, hoe gaat het met u? Met mij gaat het heel goed. Zeg ik ga u toevallig iets vertellen. Gisteren kon ik dacht dat ik een toestel van me had weggegeven. En dan heb ik een kaart van 50 SRB van Telestuur heb ik aan een taxichauffeur gegeven. Hij zat toevallig close. Heb ik het aan hem gegeven. En vandaag was ik bezig in een boek te bladeren. Eigenlijk wilde ik naar een kinderboekenfestival gaan. En wat kom ik tegen? 50 Amerikaanse dollars had ik klaargezet om het aan een dokter te geven. En in die tussentijd heb ik er niet meer. Dus ik geef die 50 SRB dollarkaart weg. Ja. En ik vind die 50 Amerikaanse dollar. Nou, zo ben ik, Satya Wijnaldum. Ik leef met mensen. En waarom ik eigenlijk ook bel, meneer Van Troon, ze hebben die Hollanders, hebben alles al vastgelegd in een boek. Medicinale en rituele planten van Suriname. Tende van Andel, Sophie Reussaert, denk ik, met afbeeldingen, natuurlijk, ja, ze kennen de dingen niet, maar dat boek is dus vastgelegd, maar ze hebben gesproken met verschillende mensen. Ik zal u zeggen, 2 jaar geleden zag ik een heer in dat boek bladeren en toen zag ik alles. Ze hebben gesproken met de mensen en dan alles vastgelegd, maar natuurlijk
je moet wel weten hoe je het moet gebruiken. En ik wil wel waarschuwen, meneer Van Troon, als de mensen vinden dat ze een kind willen hebben, dan moet u ze ook vragen of die man als die man bezet is. Want dat is het probleem dat we nu hebben. Kinderen hunkeren naar een vader, maar die moeder wil niet hebben dat die kinderen in contact komen met de vader. En ja, vandaar dat vele kinderen zonder vader zitten. En dat brengt jaloezie. Mevrouw. Dus ik ga u wel verzoeken, we hebben al weinig mannen. Toch? Echt nee, we hebben weinig mannen. Ik hou van de mannen, echt waar. Ja. We hebben weinig mannen, dus ik ga u verzoeken. Mensen moeten niet komen, ze willen een kind hebben. Als die man al bezet is met Begide Umasma, laat die mannen met rust. En op keerding. Mevrouw Wijnaldum, ik wil nog één vragen. Hoe heet de schrijfster van het boek? Tenda van Andes? Tenda van Andel. Tenda van Andel. Ik kan gaan bij Paco en dan zie je hem daar liggen. Ze hebben hem... En wat is de titel van het boek, zegt u? Dus medicinale en rituele planten van Suriname. Medicinale en rituele planten van Suriname. Dank u wel voor die informatie. Heel belangrijk voor mij. Want daarom lopen de kinderen achter. Hè? Die vaak heeft misschien kinderen met 3 vrouwen en dan krijg je... Ja, maar dat is een hele andere... alle kinderen... Dat is een hele andere discussie. Maar bedankt voor die bijdrage en tot de volgende keer. Jawel. Dag mevrouw. En hartelijk dank. Gaat u goed door met uw programma. Dank u wel. Oké. SRS, goedemiddag, tot wie spreek ik? Hallo? Ja, hallo, tot wie spreek ik? Hallo? Oké, die is er. Ja, meneer Ramon. Dat boek heb ik toevallig in handen gekregen die midden naar Holland. En Sami Shidra pe de man legsaira. Meneer Van Troon, is dat wat boek? Misa babuku. U werkt mee toen naar boek? Volgens mij wel. Mino werk mee. Maar met die sma plantje sang de umasma gebruik. Voor kiesje. Des mij karen ketre wiri. Ja. En dat des ma meki. Oké. Maar anotra winti sa. Oké. Ja. Mino be fene boom ook doen. Nee, want de leg winti san vast. Dus hij kan in de ritueel. Plantjes voeding. Maar ketre wiri de mij karen stoombaden. Dat deed na boeken. En dus maar meken zo populair dat alla den koni voor de umas masranang deed na boeken. Vrouw mi be rokonang voor jepping voor sukusma voor verzamel. Want mi ben de bezig taki a plantje voor unu ook bouwante. Enkelijk op hem zoeken aan fascine umasma. Zij gebruik de wiri, want ze nama awan soort mentaliteit. Mino go baya wira wo. Daarom maar de menstrueer. Even teka plantje voor me kuma winti dresi. Ano boom. Dat je liba plantje ja ego broko trawa. Ja. Ja, oké. En alas satra. Dus mij cha a plantje zonde go trowe, want dat 3 de ne gebruiken. Maar wat fasi ben de tak uboluku voor gebruik een droog plantje ook toe als stoombaden. Maar dat nog in de plaats eten. Dus dat je in een weesteen in een vermorsing? Nee. Oké. SRS, goedemiddag. Tot wie spreek ik? Hallo. Tot wie spreek ik? Ja, goedemiddag. Mag ik alsjeblieft het telefoonnummer van die 2 heren daar? Ik zal het aan het einde van de uitzending zal ik het aan u bekendmaken. Oké. Ja. Dag mevrouw. SRS, goedemiddag. Tot wie spreek ik? Sama brother Wato. Wato Friday. Hi. Niet de volgende was een verleden nieuws. Over die stellen geleden over een probleem voor Wageningen. Maar we staan ze voor mij op. Dat je maar nodig alles religieuze leiders op. Van dat je niet helemaal voor de wind. Naar de maken zijn wel reactie. Wel, niet toevallig, ook toen nog informatie, summa de man nodig uit precies. Maar van 20 man erbij, Mino Sabi en Sabi meneer Ramon, in elk geval een kies uitnodiging volgens mij. Nee, ik kon naar Sarananda Michi Asan toevallig naar nieuws, zo kranti. En ik dacht, daar kreeg je papa weer aan het dansen, want toen sma die reken de Fena wil opnieuw uit. Dus dof biji na wansani dino ab biji de sano abikba. Want dat, hoe je het ook draait, Asan Anoang
Ano dit op een gebied voor de masan in Portrape schreef. Dus maar dat mag erbij. De voor gedragspatronen, alle soort toestanden. De religie mogen erbij zijn. Maar a grond voor asandi e prino nu na sawekar winti. Het zij dan negatief of positief naar dat af te maken. En als je laat dat eruit, dan jullie een oplossing eruit. En deze masan de in een commissie, sa bliksems goed toe. Maar dem douansani, er komen weer mensen met een das zogenaamd die sabi, terwijl jepine kon. En dat vind ik zo erg. Okay. En ik vind het hoogste graad van egoïsme. Oké. Het laatste is er nog niet over gezegd. Asani Godoro. En we worden benieuwd van AJP of Chaco in een geval die ze voor de Chinese ekisi zijn gewoon in trans winst personeel. Oké, Master Ramon, dan denk dat ik hoe kan we eindigen programma? Master van Troon, nu aan taki grand tangi taki de kan moeite bakaf voor in een studio. Ja, wat zijn het laatste takete? Ja, mi awal laatste zijn mi bij laki taki. Oh ja. Mi Nasranama. Ja. En Buba die zien negere altijd. Hoe ma je pusrevi, ma agresse unesita ubina wang. Messi wan presi, pe messi tak na negere karakti, negere kennis en lasgue. Teme rei nang alleen at, fu miti, astrat negere, wako bau drape, desma be karen wie kontre. En je ziet asango echt achteruit. Maar wat maakt of mij bij tegen dat hier nog te wansane quincy in Bari. En even in een Bari in een kisijepi. En also dat die desmatroe furu kennis. Na moeite. Van president meneer weet u waar het was meneer Ramon? Van Dijk. Van Dijk, oké. Asan dat die mensen tak kobe makar na nengere sweti e pori. Asan kan meki fu if na score we draaien kong dat akan gil wang yepigi de oso spede piego boom fara dat trauma go bakan na score omdat oso no de dus wan jepi moest de tak we wan alternatief voor poor asani in een sport maar akan kisi wan gelegenheid voor kan gebruiken een bestemming akan kisi een bestemming want nou uit Tamporie bedoel uit Tamporie bedoel en je stak na negere koni go dat en zomaar man tik wan sing speakery abel wan doel. Dat zijn wel je doet een oproep naar eigenaar van president. Ja, mi wan meka karmi wisa no karmi wama meka jere meku usukusa au kan doen nangen. Mi telefoonnummer na 8899-125. Mi Eurokona Tonka Eiland. Mi project ook dat naast mi nasanda edu want to sanigi kondre samesi vooruit. Want mi waka furu kondre ook toe. En dat je ziet dat strana afvoer mogelijkheden. Maar oh nee. Gebruik voor den. Maar asana te nyami bere. Ingi taki yakui kang. Yakui kang. Ja, dat hij. Nyami bere. Nyami bere. Akobau voor een nengere. Epori. Oké. Dus akan takuan fasi. Maar anomaan fassiere, taki, hij me beredag, maar hij had me. Ja, oké. Dus bij deze we de oproep dat je eigenaar voor een gebouw wie contract om met contact aan meneer Van Troon, want hij had het bestuur van wie contract te contact aan meneer Van Troon, want als hij had een gebouw en verpauperen dat kennis dat je dat terrein een gebouw, dan de Libis massa bij een worko dat je dat kennis zomaar zo. Dan want dat ook toerisme Odi voor zijn archief via Radio Familie. Zijn woensdag een programma herhaald dat van 12 tot 1. Alle de Hollands maar voor zijn archief via in Holland via internet. Naar smartphone, naar auto, wie speelde we baru Odi. Kom dan vergeten want trade me bigi chain take me op de vinger dat me bar alles maar de boy in. Bianca in het bijzonder. Je vader groet je. Ja, en ook toen ik in het bijzonder mevrouw Rita,
nogmaals, grand tangi voor alle zaken zij je doet. En in feite dat je helpt mij ook te verdragen, uit zijn verdrag. En meer van meneer Ramon, dat ik maar boem behandelen, vind dat het belangrijk is. Jawel, mevrouw Rita ben je, dus nam afkatina alasani. En ze kan goed van haar afbijten hoor. Oké. En mevrouw Rita die we hier dat de OPA-programma zo. Jori, dat tot dat mevrouw Rita kan brakomen. Awa, hun die staan komen. Ja. Maar sa ai doe. Oké, Archimang te trawiki baka. Majausu krokabla gen ponuma. Viti hankra sama futrokama isa. Manafu brigipiningwa na hamilidai. Na kokotiban fonu. Na fabanadu. Manga nefu basi saisina na kedwa man kedwa mpo. Utrochi majausu. Usisi community.